Ja, en daar gaan we weer. Al 2 seizoenen stiefelen Christel en ik rond bij de feesten en de vierders van het feest van het Zuien. En ook dit jaar hebben we de sjaals weer uit de mottenballen gehaald voor een rondje door onze carnavallende provincies. En wij gaan dus samen op stap voor de voorbereidingen van carnaval. Precies dat. En dan kom ik naar Brabant, dan kom je af en toe naar Limburg. Kijk gezellig. En dit is trouwens wel vastelovend, hè? Begint dat gezegd nou al? Pak de vlag. Hier, vat die vlag. Oké, kom op, we gaan. Maar, voordat we samen zijn, begint voor Christel de dag op het perron in Eindhoven. Hoe is het, mannen? Poeteldonk? Poeteldonk, 30 jaar gewoond. Oh, echt? Ben ik jullie familie? We zijn stel. Oh, jullie bent een zesje? Oh, je bent wel naar elkaar toegegroeid. Wij zijn de mannen van 4. Maar als je goed telt, dan zit je in de bos te wachten. Maar jullie breken de dag dus op. Eerst naar de bos, dan hier naartoe. Ja, want op deze 11e van de 11e, gewoon ondanks dat het een doordeweekse dag is, honderdduizenden mensen verkleden paard om lekker vuur te gloeien. Vorig jaar zijn we naar Keulen geweest, we gaan straks naar Kruik staan. Oké, dus jullie pakken Roermond en Kruikenstad. Ja, wij kiezen ieder jaar een ander plekje uit. Ja, ik ga ook naar Roermond. Maar beseffen jullie wel dat er echt tienduizenden mensen onderweg zijn? En waarom? Waarom doen wij dit voor carnaval? Broedering, gezelligheid. Verbroedering! Nou, kom op, gaan wij verbroederen, naar boven. Dat moet wel, hè? Het is allemaal Limburgs, hè, jongens. Goedemorgen. Waar gaan jullie naartoe? Roermond. Ja, wij ook. Nou, ga mee dan. Ja, wij gaan mee. Ik ga even Bart bellen met een vriend in Limburg. Dus even, kom. Hey, Storke! Bart, ben je er al? Ja, ik ben er. Kijk. Dat is super gezellig, kijk allemaal mensen, gezellig, superleuk. En je had een verrassing voor me, dus ik ben benieuwd. Maar hem al weggeven, de verrassing. Ja, dat had je haar wel even kunnen doen, hè? Want we hebben echt een leuke verrassing voor je. Nou, fijn. Fijn dat we weer beginnen met een compliment. Hè? Maar dan nog niet vertellen wat de verrassing is. Vertel ik je zo. De officiële start van de Limburgse Vasteloven is in Remun op het Stationsplein. Dus vlakbij inderdaad. En omdat er steeds meer feestvierders aansluiten, is het een feestelijke rit. Hé mannen. Ik kom er lekker even bij. Fijn dat jullie een plekje hebben bewaard voor me. Waar gaat de reis naartoe? Roermunje. Roemonje. Oh, is het Munje? Ruurmunje. En weet je zeker dat je het zo uitspreekt? Zeker weten. Want je komt daar vandaan. Nee, we komen uit Ravenstein. Wij doen er aan ontwikkelingshulp, dus wij gaan gewoon door en toe. Maar wat hebben jullie met de Limburgse carnaval dan? Dat moet je ook een keer geweest zijn. Oh, een keer. Dus het is niet zo dat het traditie is. Nou, wij zijn een paar jaar geleden zijn we in Venlo geweest en toen dachten we, oh dat is leuk. En toen zijn we het jaar erop zijn we in Roermond geweest. Dat was nog veel leuker. Dus we gaan nou ook een keer terug, dus we zitten weer in de trein richting Roermond. En waar benden jullie van elkaar? Want jullie komen uit Ravenstein, Pomperstad. Ja. Wij hebben in de raad gezeten, in de stadsraad. En dus zo zijn wij met het carnavalseizoen zijn we bij elkaar. Maar wat wel goed is om te vermelden, we zijn eigenlijk best wel een exclusief clubje, want we willen niet iedereen erbij hebben. Dus we hebben een maximumgewicht van 500 kilo. Ja. Dus ik mag niet meer meedoen. Nee, of we moeten allemaal een been afstaan. Dus we hebben ieder jaar een algemene ledenvergadering. Dan gaan we ook allemaal op de weegschaal staan om te kijken hoeveel ruimte en speling we nog hebben. En hoeveel speling zat er nog in dit seizoen? Er kan nou nog iemand meedoen van 35 kilo. Oké. Dus ik kan er niet bij. Helaas. Nou, Christel, hier in Remun kent ze er nog wel bier. Maar dan moest wel een beetje opzitten, want het plein dat struimt nu snel vol. Veel plezier, hè? En de verrassing, die wacht niet. Ik zoek Bart. Bart! Ja, waar ben je nog? We moeten opschieten. Jongen, hoezo moeten opschieten? Goedemorgen. Dan kun je er maar uit. Waarom is er zo Ja, we laat? moeten opschieten. Maar waarom? Kom dan maar. Maar wacht even. Je had toch een verrassing? Ja, maar dat is daar. Kom maar. Oké jongens, vergond zo meteen aftellen. Is het plein nog kloofuur? En nog even, hè. Deze bonte menigte is vroeg begonnen met smink en verkleden om hier om 11 uur te zijn. 11,
Maar ik ben er ook, want de trein was keurig op tijd. Bart vroeg me nog wel om wat feestelijks aan te doen. Ja, Christel, want in deze chauvinistische bak heb ik het leukst voor mijn Brabantse vriendin. Terwijl de confetti dwarrelt op het plein en het Limburgs volkslied door Martin Hurkes wordt ingezet, kent ze misschien al rooien welke kant het op gaat. Nou, ik hoop in ieder geval dat de verrassing vooral backstage is. Ik zie wel dat je al lekker aan het werm draaien bent met Tren. Ik voel me ondanks mijn veelkleurige kloffie wel een beetje onderdressed hier. Zo zonder smink. Christel, kom. Bartje! Dit is het volkslied. Ja, dat weet ik. Ja, maar ik heb een verrassing voor je. Tran en ik gaan zo meteen spelen. Bij het tweede liedje ben jij erbij. Ja, onder de rivieren. En ik heb een tweede verrassing. Moet in het Limburgs. Onder de rivieren. Het zuien, zeg eens zuien. Het zuien. En we zwijgen, en we zwijgen, en we zwieren. We zwieren en we zwieren. Oké. Lekker Bart. Dan ga ik nog even maar wel een paar minuutjes oefenen. Want eerst gaat het muzikale tweetal van ons clubje samen. En eerlijk is eerlijk. Het zijn Tren en Bart geweest die ons eigen liedje in de lucht hebben geholpen. Goedemorgen lieve mensen, en wat hebben we lekker. Ik was er vooral om mooi te zijn. Maar we hebben er samen wel veel plezier mee gehad. En nummer 4, Bjorn, is zoals altijd in Oeterdonk om het zelf te vieren met zijn familie. Dus ik moet de Brabantse code alleen op het Limburgse vuur gooien. Dat is de zin van ons bestaan. Hey, houd de boek in. Weer maken voor de foto. De lange mond naar achter en die kleine mat naar voren. We stak hier in Limburg met mijn Brabantse sjaal. Maar wow, ik ga het gewoon doen. Hey, houd de boek in. Hey mensen, ik ben 2 seizoenen met een meisje onderweg, of ja, een meisje onderweg geweest voor het programma Ons Feest. En hoe leuk het is, volgens mij is ze de eerste Brabander dat wat vandaag hier op het buurt komt. Nou, de heren van Christel de Laat! Ja. Het is een eer om hier in Roermond op het podium te staan. Oh, daar gaan we dan, in het Limburgs. Onder de rivier, dus hè. En dan gaan we. Onder de rivieren in het zuiden van het land. Vol trots in hart en nieren, samen hand in hand. En we zwaaien en we zwieren. Christel! Het zijn wel zware dagen, het valt me God niet mee. Carnaval, dat viert de stromen. Mijn uitspraak is inderdaad nog veel te scandals. Maar gelukkig is het Limburgse publiek lief voor men. En gesteund door Tren en Bart red ik me er wel. Leuk toch? Een fijne opmoord voor het feestje hier. En als Beppie en Rick ons opvolgen, neem ik de Geer met de drukte in. Want ik wil je nog even aan een paar bekenden voorstellen. Want mensen, voor mij is carnaval ook echt een familiefeest. Maar ja, dan moet ik zo wel kunnen vingen natuurlijk. Loop maar voor Bart, ik volg wel. En ondertussen geniet ik van al die gesminkte gezichten. Het valt me gewoon op hoe knap dat gedaan is. Ik zie het in Brabant trouwens ook steeds meer, hè. Maar waar het bij ons toch veel als gedoe gezien wordt, is het hier volgens men zonder gaat de deur niet uit. Ja, dat klopt, Christel. Met smink is het net even wat leuker allemaal. Ik heb er trouwens een paar gevangen, hoor. Kijk. Christel! Dit is mijn achterwichtje! Wat zeg je? Dit is mijn achterwichtje! Hoi! Christel, hoe is
het? Ja, goed. En weet je wat nu grappig is? Ze heeft verkering, hè, Mirte? Met een Rotterdammer. En hoe is dat? Hoe is dat? Je kunt eraan, dat is plassen. Oh, dat is plassen. Je kunt eraan. Is het de eerste carnaval Ja, vandaag? dat is die eerste en dat vind ik fantastisch, maar dat vind ik wel wennen. Ja, ze mogen schminken en alles. Ja, tuurlijk, hallo. Jij bent de moeder van haar. Ja, ik ben het jongste nichtje van Bart. Oké, dus en wat is zij dan van Bart? Zij is de buurvrouw. Oh, dus gewoon de buurvrouw. En gingen jullie als één familie ook carnaval vieren? Jazeker. En muziek maken, jong en oud, samen op straat. Maar wat maakt Bart nou zo'n speciaal manneke? Bart is de olie in de familie. Waar is hij de olie in de familie? Ja. Hij houdt ons samen met zijn muziek, dat verbindt. Ja. We hebben hem gevonden hoor, de Rotterdammer. Hoe is het hier in Roermond? Het begint ook met een R, hè? Ja, hartstikke gezellig. En wat is er zo leuk aan Roermond? Ja, gezellige mensen. Gezelliger als Rotterdam. Heb je er voor de eerste keer schmink op of heb je dat wel vaker? Hè? De eerste keer. Hoe vind je zelf dat je eruit ziet? Ja, ik vind mezelf heel goed eruit zien. Het ziet er fantastisch uit. Klein kusje. Hé Bart, Ja. dat is toch wel leuk, die familie van jou, die is ongelooflijk positief over jou. Niet. Wat zeggen ze nou? Serieus, je bent de olie van de familie. Ja, in de olie zeker. Zeg. Nee, je houdt de familie bij elkaar. Nee, zeggen ze dat echt? Carnaval is samen met iedereen vieren. Maar het is echt een Vastelavond familie. samen. Vastelavond samen, dat is mooi. Hoe zit dat bij jou eigenlijk? Ja, bij ons is dat ook, maar wij zijn iets minder allemaal carnavalvierders. Wat doen jullie graag met z'n allen? Eten. Eten, dat wist ik al. Het is wel weer heel mooi, hè, Bart? Leuk hè? En er komen er steeds meer bij, zie je? Het is niet normaal, het is druk, jongen. Maar wel gezellig. Ja, en gewoon familie. Heel veel familie, ja. Precies. Wat fijn toch? Maar ik heb voor jou ook nog een verrassing. Wat dan dan? Ja, dat ga ik nog niet zeggen. Dat ga ik niet zeggen. Nee, dat ga ik nog niet zeggen. Jongens, dankjewel. Tot de volgende keer. 18.000 man laat ik even huren dan. Kom maar. Ja, zeker. Gewoon Ingrid en Edwin. Ja, kijk daar. Oh, en die hebben een Ramon hebben die gewonnen. Hé, dat is mijn nichtje. Huh? Dat is mijn nichtje, kijk dan. Is dat familie van jou? Dat is mijn nichtje. Niet. Serieus. Die hebben hier een Ramon de liedjes Ja, dat weet ik, maar Wat dat is weet ik? Ingrid en hij is Edwin. Nee. Serieus. Wat leuk. Leuk, hè? En kun je goed met haar? Zeker. Ja? Maar dat is bij ons een hele familie. Je houdt ook van eten en gezelligheid. Kijk dan. Zij doen dit met zoveel passie en met zoveel plezier. Kijk nou. Kijk. Maar is zij ook Brabants dan? Nee, zij is geboren in Blerik. Ah, Blerik, ja. Maar die spreekt gewoon Limburgs ook, zie je. Ja, die wordt goed Limburg. En Edwin ook. Ja, Edwin ook. Die is ook van hier. Ja, maar die hebben nou een jaar of 10 verkering. Maar voor hun is dit natuurlijk zoiets unieks. Die doen er gewoon vanuit thuis, maken een liedje, doen mee en dan hier En eigenlijk. winnen ze Ramon en dan mag je hier in de Elden met de Elden. Dat is toch waar het om gaat. Ieder jaar opnieuw, sloeten weer met vastelavond. Ieder jaar opnieuw. Kom, we gaan er naartoe, we gaan er naartoe, we gaan er naartoe. En nog een pilsje nog met u. Gewoon Ingrid en Edwin. Jongens, dankjewel. God ervan geneten dit seizoen. Ingrid, dat is Ingrid! Ja! Dit is... Ik wil ook een keer. Ja, wie was het? Oh jongen, je wilt het niet. Je bent gaan het shaken, je bent gaan het shaken. Dit is zo... Nee, maar het is zo laatzinnig leuk. Hoe was het? Leuk dat je mij Leuk hè? Proficiat. En dat is gewoon familie, ik zie het allemaal. Kunnen we zien hè? Volle nichten. Volle dikke nichten. Volle nichten. Lekker volle nichten.
Piet is schat. Ja, Superleuk, superleuk. Maar jij wist het dus allemaal gewoon. Ik wist dit, want ik zag dat ze gewonnen hadden. En toen mochten ze hier optreden, dus ik dacht, dan ga ik jou verrassen. Oh, leuk zeg, superleuk. Wij zagen elkaar vroeger bij Zoma. Ja. Bij Zoma op zondagochtend. Wij zijn zelfs een keer wezen logeren bij hun, maar toen had ik heimwee. Weet je dat nog? Ik vond het niet leuk. Moest je huilen, ja? Oh, echt? Dus maar nu treden ze samen op. En hoe leuk is dat? Hé, maar Ingrid, we zitten met elkaar, dus trots vanloos. Taals van Munch. Ja, het is heel apart. Thuis praat ik nou Nederlands met hem. Maar ik ben in Blerik opgegroeid met Brabantse ouders. Maar ik woon nou in Remeun. En het liedje moest in het Remeens, dus ze moesten we Remeens zingen. Dus ze moest mijn Venloze tekst nog in het Remeens. Maar ik vond wel dat ze heel goed Limburgs zong hier. Ja. Dat vond ik echt heel goed. Hallo, jij vanochtend dan? Heb je Oh, het dat heb ik gezien? gezien. Ik heb het, ja, we zaten thuis op de tv te Ja, kijken. moest in Met een Limburg. papier. Ja, dat was heel goed. Kom, we moeten gaan, we moeten gaan. We gaan elkaar zien. We Nee, geniet lekker door. hè. Oh, Maak lekker er niet, geen hè? van, hè. Hoi, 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 hoi. Ja hoor, want we moeten de trein halen, Christel. Op naar Dien Brabant. Dat zit bij ons in de familie. En dat is de niet meer vroeg. Zelfs dan bij mijn overie. Kom met de vaste loven te moeten. Komt dit ken ik niet. Het zit bij ons in de familie. Geweldig. Maar ben je toch een zangtalent? Nou, wat gaan we doen? Nou, wij gaan Lampengat verkennen. Lampengat. Er wordt een vat aangeslagen, er wordt een lemke aangestoken. De lemkes, dat doen ze hier. Ja, lemkes, het is Lampengat. Lampengat, hè? oh, er wordt een Lampengat, lemke. lemke. En ze maken het motto van dit jaar bekend. Oh, weet je al wat het is? Ja, maar ik mag niks zeggen. In Lampengat begon je om 11:01 met een feestelijke lunch. We pakken dus net een steertje met, maar dat betekent ook dat ze al even in het vieren zijn hier. Zo zijn stadsprins Frivolicus en zijn gevolg al goed warm gedraaid voor de officiële opening. Ik zie veren daar. Ik denk dat hij dit is. Ja, dat moet ook Maar hoe moeten wij hem benaderen? Ik weet niet, hoogheid. Moeten we hoogheid zeggen? Oké, zullen we er gewoon inbreken? Hey. Hoogheid, hoogheid. Hoogheid. Hi. Christel. Hi. Mark. Maar ja, prins Frivolicus. sorry. Ja, Frivolicus. Het is ook een Nou, frivol pak. Eerst was de naam, daarna het pak. Ja, maar dat zie ik, want ik zie hier allemaal confetti. Ja, confetti, ja, we houden van confetti. Zie je dat hier? Hoi, Allemaal hoor. confetti. Zeg, en wie heb je allemaal bij je? Wie is je gevolg? Wie zijn er allemaal? Nou, ik heb Jaap. Ik ben adjudant Jaap. Adjudant. Adjudant. Adjudant, ja. En we hebben nog meer. Hi. Nog een adjudant. Wie bent jij? Ik ben Dennis. En wat is jouw titel? Ik ben adjudant. Oh, twee adjudanten. Wie bent jij? Ik ben Anke, En Anke, wat is jouw titel? hofdame. Hofdame. Hofdames, hallo, hallo. Ik ben Annemiek. Heel belangrijk. Titel? 2 adjudanten, 2 hofdames. Dus ze hebben alles dubbel. We hebben nog een hoftapper ook. We hebben ook nog een Waar is die dan? De belangrijkste eigenlijk. Pim! Ah, is goed, schat. Wim, ik moet even aan Bart uitleggen voor het chaos. Want dit is Bart uit Limburg. Bart, ik ben Bart. Ik ben Pim. Hey Pim. Uit Limburg? Ja. Gezellig maat, kom Pim, erbij. en wat is jouw titel? Ik ben de hoofdtapper. Wat doet hij dan? De hoofdtapper? Wij hebben de taak dat wij geen dorst hebben, heel de dag. Dat is belangrijk. Geen dorst. Is dit een familiegebeuren? Ja, je moet het wel familie maken, want anders dan, je kan het niet alleen. Ja, ik moet zeggen dat we hier heel warm ontvangen zijn. Ook al zijn de gloeilampjes meer olielampjes geworden, de ambiance is heerlijk. En de live muziek van Stadshofkapel De Eendracht brengt de lampengatters nog meer in de sfeer. En dan maakt het helemaal niet uit dat Christel een beetje uit de moord sleept. Nou komen we net Ellie tegen. En Ellie komt uit Lampengat. En hoeveel jaar vierde jij al carnaval? Vanaf jongs af aan. Ik denk dat ik misschien een jaar of 7, 8 was. Precies, dus al 80 jaar. Ja. Ze is 87. Zeg Ellie, wat is er zo leuk aan vasteloven en carnaval? Ja, wat is er leuk aan? Ik vind het geweldig. Ik vind gewoon alle mensen om je heen. Iedereen praat tegen je. Er is niemand die je negeert of zo. En is er een liedje wat je heel graag zingt? Ja.
Ga met me mee naar het Lampengat. Onze muziekjes, hoe mooi is dat? Dan voel ik spontaan mijn hart sneller slaan. Ik kijk in jouw ogen, ons lente gaat aan. Zing met me mee door mijn Lampengat. Onze muziekjes, hoe mooi is dat? Die liedjes, ze brengen het feest naar de stad. Zing met me mee, lieve schat. En dan gaat het ceremoniële gedeelte in Lampengat ook van start. Kijk, hier redden ze. Hier redden ze. Succes, hè! Succes, hè! Onder de begeleiding van de Hofkapel en de Oranje Garde baant de stoet zich in de weg door de drukte. Al liep het soms een zooitje ongeregeld, door chef de protocol Tamara komt iedereen fijn op tijd aan bij het podium. Dat is Tamara. Die regelt het allemaal. Dit is Tamara. Dat is Tamara. Hey Tamara, luister. Het gaat zo gebeuren. Maar wat gaat er allemaal gebeuren? Nou ja, ze gaan op een hele mooie rode knop drukken. Dan komt de confetti uit. Dan hebben we een heel mooi symbolische start van carnaval. En vervolgens hebben we ook de jeugd vandaag bij. De jeugd staat toch centraal. En als ik zie hoe druk het hier is en hoe moeilijk het is om hier doorheen te komen, wat vergt dat allemaal wel niet van jou? Dat vergt heel veel energie, maar ik doe dit met alle liefde en plezier. Maar hoeveel tijd gaat hierin zitten? Een fulltime job. Vanaf 1 december ga ik met de planning voor carnaval beginnen. En als ik het weer mag gaan doen, dan denk ik dat we weer 70 bezoeken hebben in 5 dagen. Dus we beginnen dan op de woensdagavond. En dinsdag om 11:11 gaat het Lemke uit. En misschien ook wel het Lemke bij alle anderen. En daarna is het voor ons Sloes. Het gaat beginnen volgens mij. Kijk, hop. Oh, we houden jou op. Laat hem Sorry, op, heel veel plezier. En dan gaat er weer. Frivolicus, kom er maar in. Lieve Lampengat-rinnekes, lieve Lampengatters, lieve Lampengat. Hebben we er een beetje zin in met z'n allen? Iedereen een fantastische start van de mooie Lampengatse carnaval. En er rest mij niks anders dan te zeggen: Salai! Allah! Salai! Salai! 7, 6, 5, 4, bijna zover. 2, 1, toch een bijmoment. Heel fijn te doen. Het is eindelijk zover, weet je wel. Het is toch weer zo'n begin. Ja. En daar allemaal met familie om. Leuk toch? Ja, ondertussen vulst u ook een beetje als mijn kleine zusje. Oh, Bartje. Daar gaan we! Hoppa! En het is dus nog maar een paar weken tot aan de vasteloven. En wat gaan we nog veel moois zien. Jongens, het is begonnen! Het is geopend!